Het is een opvallend gezicht in de straat. De ruim 4 meter hoge woestijnplant torent overal bovenuit. Voor Wim, die de plant al 43 jaar heeft, is deze groeispurt best bijzonder, want het is de eerste keer dat de agave in bloei staat. Ik heb hem als 4 centimeter potje plantje gekocht. Het is een heel klein bij cactusjes. En nu is het een prachtige mooie stengel geworden van 4 meter 10 lang. En er komen nog leuke bloemetjes in ook. Uit navraag bij medewerkers van een botanische tuin blijkt dat de plant voornamelijk in warme landen voorkomt en eens in de 40 jaar zo hoog groeit. Wim verzorgt zijn plant daarom extra goed. Hij heeft echt wel water nodig, ja. Ja, en ik denk dat anders de bloemen niet uitkomen, want de bloemetjes trekken veel vocht. En ja, dat heeft dat plantje toch niet. Dus hij krijgt nog een slokje. Het is trouwens nog wel even afwachten wat er met de plant gebeurt als het weer kouder wordt. Wim blijft enigszins optimistisch. Ik denk dat hij verschrompelt en inzakt. Dat is wel een beetje zonde, hè? Van een plant van 43 jaar oud. Ja, maar we hebben niet het eeuwige leven en ook de plantjes niet. Maar hij vormt nieuwe stekken, dus dan kunnen we weer doorgaan.